Weekends 4 uur alleen nou, toen belde zij me op zaterdag van Sjoerd, je bent al die jongen in de fever en daar rennen geen ogen bij. Dus toen ben ik er heen gevlogen op een fiets en toen hadden we ze van. En we hadden de hele zaterdag omzocht dat ogen ergens te vinden, maar die waren net te vinden, dus toen hadden we maar besloten om ze zelf maar terug te brengen. Nou, we hadden ze je boeten in het kampje, dat verzetten we een paar keer. En we gaan 2 keer deze een blokje mee om te keuren met de honden. Dus dochter Silke gaat dan even mee. Hoi jongens. Kom. Kom maar. Kom. Maar die uitbellen die zou jong aan, maar dat bent nevens mij net. Nee, er kwam wel later achter dat het jonge goor zo in, want ze groeien nog aardig trooi. Ja. De jonge grauwe ganzen. En nou, wat is nou de bedoeling? Nou ja, ik hoop dat ze in mijn weken strijden dat ze 4 uur een beetje volwoksen. Dan ben ik van plan om in het natuurgebied te gaan. Dan hoop ik dat ze naar soortgenoten gaan en dat ze de ruimte weer krijgen van ons. Dat ze weer in de natuur komen. En klopt het dat je een eigen bedrijfje vlakbij hast? Ja, dat klopt. Ja. We hebben een tuincentrum op een Boppelwei. Dus daar heeft het al eens wel droge na, liek het bij. We hadden smoor er ook in deze tijd van het jaar. Ja. Nou, gelukkig vindt mijn vriendin en mijn dochter het echt heel mooi. Dus die besteden er echt een prettig tijd aan. Kun je nog ook vernemen dat ze wat ontverorien binnen? Ja, ze zijn nu dan een week 4 uur oud en heeft het idee worden wat pubers. Want ze luisteren hier wat slecht de laatste dagen. Maar ze krijgen wat een eigen willetje en dat is alleen maar goed. Dan zit dat wilde direct nou wat in. Ja, wat nou had je maar eens een beziekje ze uit te zetten en ze hadden iets van, nou, wij hebben al een heel noffelijk plakje. Ja, dat is iets, dan maar we dan even zien hoe we het doen. Maar we gaan de fever, dan moeten ze daar maar wat omhuismaaien.